Hier is Bedaard dus benauwd voor. Meer sloepverkeer in en bij het dorp. In het geval de Lauwerseewei van Dokkum naar Oensjerk een 80 kilometer dik wordt in steef van een 100 kilometer dik. Nu ben er ook al mensen die gaan willen over de Bedaarde Streetwei en terug Bedaard en dan richting Ljouwert. Als het dik minder interessant wordt, de Lauwerseewei, dan hebben we een lietse angst dat het hier dan drokker wordt. En ja, dat is gewoon net een mooie situatie, zeg maar. De eventuele toename van het sloepverkeer, naar of van uw Dokkum, is van dwarsbelang Bedaard net het enigste. Want met meer verkeer wordt de kans op ongelukken echt groter. De kruising hier achter ons, ja, dat is gewoon een hele gevaarlijke kruising. En als er meer verkeer komt, ja, dan ben wij meer bang voor wat meer ongemakken nog. Bedaard wrakselt nog of ze eventueel op de barricaden staan moeten, mochten de plannen van de Lauwerseewei als 80 kilometer dik echt teruggaan. De provincie koer daar als beheerder van de dik het niet toe sissen. Maar je kan je beter te betieren litten dan te laat. Hoe reëel is die angst dan? Ja, helaas weten wij dat van tevoren net. Of het reëel is of net, dat is echt afwachten. Maar als wij nou niks litten, zeg maar vanuit het dorp zelf, dan hebben wij ons net litten in ieder geval. En dan wordt er misschien vanuit de gemeente echt net alvast tocht van nou, hoe kunnen wij ervoor zorgen dat dat net een interessantere route wordt dan de Lauwerseewei.